het garen. Hallo, Koppie, hoe gaan we hier? Dan je lekker morgen in zonnetje, hè? Ja, maar jij gaat morgen op vakantie. Dus we gaan lekker vakantie, joh. Waar gaan je heen? Ik weet nog niet, nog niet beslist. Maar maat, wat kan niet staan, zelfs die dieren wacht mee. Dat is natuurlijk gewoon een waarheid. Waar ben je, Koppie? Serieus, tot ziens weer. Goedemorgen, juffrouw Niemand. Hoe gaat het? Eerste klas, dank u. En met u? Baie gaaf, dank u. Ik zie je hebt ons een paar nieuwe vriendjes gewerkt. Ja, 2 nieuwe auto's. Gaaf. En hoe gaat het verder met die mensen daar in je bankie? Baie goed, dank u. De dokter zou een zelf brengen, maar hij is baie bezig. Excellent. Is de bestuurder meneer Van der Merde hier? Nu op die ogenblik niet, maar ik wil een half uur terug weer. Dat val ik zelf voor hem, maar een beetje rondstappen, die andere dieren bezuchtig. Kijk ik zo lang naar die apie. Dit is een goede idee, dank u. Elke morgen als je zon in die westen loert, moet ik mij laten roer. Want die dieren worden fris als ik lang zijn, met de breakfast in die dierentuin. Goeiemorgen, is voor voorbij Jan, is de visgang op de kou. Van je vloeien hebt de straat maar net en mijn bed komt picknicken. Het is baie lekker morgen en die zonnekie, elke volkje op je dak is een melodie. Het is een goed lawaai om elke draai, waar die dieren vallen uit met de doodrij en mee. Daar is baie stories in die dieren zijn, waar een pas geboren val. Want is je breed van keer en een man gekomen met de blauwe lipoep en spul. Maar die gaafste in die hele land is pas die olifant. Op zijn rug laat hij die hele stad zien zijn dochters rijden. Het is baie lekker morgen en die zonnekie, elke volkje op zijn dak is een melodie. Het is een goed lawaai om elke draai, want die dieren vallen uit met de doorrij mee. Baie lekker morgen en die zonnekie, elke volkje op die dak die zing een melodie. Dit is een groot lawaai om elke draai, want die dieren vallen met de doorrij mee. Goedemorgen. Goedemorgen, juffrouw, kan ik jou? Nee, dank u. Het is de eerste keer dat ik jou hier zie. Voor mij? Ja, ik ken niet van die andere werkers. Ik zal jullie rekken. Mijn naam is Jaap van Stuurtgaren. Wie ik voor je spel is? Nee, dank u, ik weet. Aangename kennis, meneer van Stuurtgaren. Ik ben kennis te maken, juffrouw. Sylvia Niemand. Sylvia Niemand. Dat is een baie mooie naam, Sylvia Niemand. Maar zeg maar, hier kan niemand wezen, je moet iemand wezen. Nee, mijn fan is Niemand. Was je van niemand? Mijn is van Stuurtgaren. Maar zeg maar, hoe ken je die andere mensen wat die werkt? Ik werk voor dokter Gomez in Midden-Afrika. Werk je voor dokter Gomez daar in je bankie? Hij is hier voor onze dieren naast. Ik breng dikwijls dieren naar de dierentuin. Breng je die dieren naast? Oh, ik vrees het liefst voor dieren. Je weet, ik zou mijn laatste vakantiedagen weer bij in je bankie. Ik wil graag die dieren zien in een wilde omgeving, zo in die donker bosje. Hier een hokje dieren. Als je weer verlof krijgt, moet jij opkomen. Ik zal morgen komen. Morgen? Ja. Meen je dat je morgen zal komen? Dan kun je met vakantie morgen. Baie ver. Hoe ver is het? Een paar duizend mijl. Oh, ik zie niet om je. Ik heb de brompoenie, ik rijd oorlog rond met brompoenie. Je ziet niet om je, nee. Nee, is al baie welkom weer. Oké, ze deed ik zie in je bankie. Wil je iets bezangen? Nee, dank u. Hoe is dat, hè? Meneer van Stuurtgaren? Hm? Is het niet voor die dieren, niet? Ons zijn allemaal dieren. En dat is eigenlijk de aap. En natuurlijk niet. Oeh, het wordt lang. Ik wonder of de bestuurder in zijn kantoor is. Meneer Van der Merwe. Nee, was niet net daar. Zal jij voor een klein zakje voor mij geven? Zeker. Baie dank u. Ik zal ja. En verwacht je op je bankie, hè? Ik zie je op je bankie. Tot ziens. Tot ziens, juffrouw.
Kom binnen. Wie is dat? Van Stuttgart, meneer. Van wat? Van Stuttgart. Meneer echt uw spel. Niet zomaar, ik weet. Wat je? Meneer Van der Merwe, juffrouw Niemann meer pakje gegeven om een meneer te veranderen. Het jij gezegd, juffrouw Niemann? Ja, meneer. Zit ook een aapstapel nog in uw bank in met de Afrika. Dat is mooi, meneer. Die aap? Nee, meneer. Juffrouw Niemann, meneer. Dat is interessant. Bijna interessant. En vertel mij, heb jij hier die pakje bij je? Die pakje, ja, meneer. Dat is die pakje, meneer. Wie is het, meneer? Dank je. Interessant. Bijna interessant. Maar je gaat van juffrouw niemand om op die wijze aan mij te denken. Ze heeft mij nog een eentje gestuurd voor mijn verzameling. Die verzameling, meneer? Mijn verzameling, ja. Dat is een mooie verzameling, meneer. Ik denk ook zo. Zeg maar, meneer. Is er die verzameling? Tot zover, ja. Ik hoop dat zal meer is. Bijna meer. Ik hoop zo, meneer. Je hoopt zo? Ja, meneer. Ik denk je moet nog maar teruggaan naar je werk toe, of hoe denk je? Ja, meneer. Ik denk zo, meneer. Terloops. Je gaat morgen met vakantie, nietwaar? Ja, meneer. Als ik mag vragen, waar ga je heen? Meneer, juffrouw Niemann mij gevraagd om Turkije te bij te gaan kleren aan Jubangi. Meneer. Jubangi? Ja, meneer, van Jubangi. Ergens bang voor een naam Jubangi. Misschien zou ik liever te blijven. Ah, ons van Stuttgart. En natuurlijk moet je gaan. Je maar liever wilde dieren. En daar is Spanje wilde dieren. Zelfs die tweevoetige soort. Ja, meneer. Ik zie niet naar die wilde dieren, meneer. Ja, dus wil je naar die wilde dieren gaan kijken. Olifanten, zulke goed. Hoe kom je daar? Ik heb de bronkpony van mij oorlog rondrijden, meneer. Oh, dat is een soort van een kruis tussen een gewone trapfiets en een motorfiets, nietwaar? Ja, meneer. Nou ja, ik hoop die het een aangename rit. Ik denk werkelijk je moet nu teruggaan naar je werk toe. Recht, meneer. Terug, meneer. Moet ik dankje zeggen, juffrouw Niemann voor die vakkie? Nee, wat ik geloof niet dat is nodig om dankje te zeggen. Je kan echter met goede wensen overbrengen aan die mensen bij die navorsingsstatie. Ja, ik zal, meneer. Tot ziens, meneer. Ik zie niet terugkomen, meneer. Misschien, mijn vriend. Misschien. Wie weet. Telkens is je nog gelukkig genoeg om levendig te blijven. Die trop zal op 7 juni verhuizen. Gewone oorgang bij Druf. 7 juni. Maar dat is onvoldoende tijd. Waarom is het altijd zo haastig? 26e, geef ons bezwaarlijk 14 dagen. Nee, mijn vrienden. Dit is onvoldoende tijd. Glad niet genoeg tijd, nee. Maar ik zal daar wees. Goedemorgen, meneer Van der Merwe. Goedemorgen. Geniet je vakantie van Stuttgart. En ik hoop je komt veilig de andere kant aan met mijn boodschappertje.
Wie daar? Het lijkt me als niemand hier niet. Dit zeker wel die eerste atoombom laat vallen. Wil jy vir my sê dat die voort van hierdie kant af oor die grens gesmokkel word en dan aan die ander kant van die hand gesit word? Maar wat 'n ander oplossing kan daar wees? Hulle kan die goed tog nie hier verby kry nie, dis seker. Jy weet olifantande is nie so maklik om weg te steek. Kyk hier, Dirk. Ons weet dat die voer afkomstig van olifante in hierdie omgewing in die stad verkoop word en wetenswyd versprei word. Dis moontlik dat die diere deur die naturele gejag en geskiet word, maar hulle kan die ivoor nie bemark nie. Dit is dus duidelik dat die tande oor die grens vervoer moet word deur iemand wat maklike toegang tot hierdie gebied verkry. Daarom moet dit 'n blanke wees. Maar my goeie aarde kommissaris, die enigste persoon in hierdie gebied wat die stad ooit gereeld besoek is Sylvia. Jy wil tog nie vergeet. Natuurlijk nie. Wag so 'n bietjie. Die dieretuin. Dis miskien die manier waarop hulle hierdie inligting verkry. Dis snaaks. Wat is snaaks? Jy weet, Dirk, ek dink nogal soms aan iets oorspronkliks. O, ek het dit nie so bedoel nie, kommissaris. Ek dink jy is heeltemal reg in soverre dat dit 'n baie ordinêre persoon moet wees wat hierdie inligting heen en weer aandra. Verskoon my, commissaris. Ja, wat is dit, Williams? Radiotelegram is nou net teruggekome. Dankie. Straat van die duivel. Hier is nou net 'n boodskap van hoofkantoor. Luister hier. Vermoed verdere poging die voorsmokkelary. Voorkom teen alle koste. Hoofkommissaris. Is dit alweer sulke tyd? Volgens inligting is dit nou die 5de keer dat goed hier uitgesmokkel word. Hierdie keer het dit nog nie gebeur nie, Dirk. En hierdie keer gaan ons hulle betrap. Daar moet stop gesit word aan hierdie hele affære. Ek gaan net gou 'n antwoord stuur op hierdie boodskap. Verskoon my. Ek wonder wat 'n pad wat ek nou vat. Ek het my pad voor. Maar probeer ek. Ek wil die commissaris sien.
hier aan. Wacht, ik zal gaan kijken. Dat is iemand op een brompony. Ik wonder wat op aarde hij hier zoekt. Wacht, ik wil er gaan kijken wie dit is. Verschoon mij hoor, misschien kan je mij helpen. Ik heb een paar ongeveer gehad. Hij naam wordt te weten, wij zien Shuntu en die andere Shuntu. Ik weet nog waar ik die wakker is. Ja, dat is zeker weer die olifanten wat daar aan geschuurd. Maar je weet, ik kan het ook eerlijk kwalijk nemen. Niet met al die getoeterij van jou, jaag je die goed op Holmen. Maar kijk eens om, terwijl je nu hier is, wil je niet inkomen niet. Dank je. Rustig beginnen. Dank je. Dit is inspecteur Dirk van Vuren. Die hoofd van die plaatselijke politie, maar kennis. Je zegt policeman. En tussen haakjes Eckes Robertson, die districtscommissaris. We blijven kennis te maken met de commissaris. Zijn je policeman? Ik is niet bij die policeman niet. Nou maar zit. Meneer... Van Stuttgart is mijn naam, meneer. Van wat? Van Stuttgart. Maar meneer echt voor spelletjes. Ik weet. Zeg je niet een kopje thee nemen, niet? Thee is wel een goed idee, ja. Ascari, breng nou thee. Zo, meneer Van Stuttgart. Waar is die reis hier in hierdie tijd van die dag? Wel, meneer Exopad, misschien kan meneer mij op Exopad naar Ubangi toe. Heb je gezegd Ubangi? Ja, Ubangi. Dat is misschien niet geweest, nietwaar niet? Ja. Was u al ooit tevoren op Ubangi? Nee, nog nooit. Dit is de eerste keer. Als ik ooit uit weet kom. En is daar enige speciale reden waarom je juist op Ubangi moet wees? Wel, er is geen baie wilde dieren. En ik ga natuurlijk voor juffrouw Niemand kijken. Juffrouw Niemand? Ja, ons is goede vrienden. O, zo. Ze is prachtig. Ik zie. En ze is zo mooi. Aha. En ze is lieflijk. Dirk, dat lijkt me dat je gaat competitie, oude kerel. Als ik zo vraag, mag vragen, meneer Van Stuttgart. Waar ik hier juffrouw Niemand ontmoet? En waarom van meneer? Ken meneer haar ook? Ja, ik ken haar nogal. Dit maakt twee van ons. Ik ben jij en ik. O, zo. Dit lijkt alsof je van plan is om een lang tijdje te vertoeven. Ja, dank je, Ascari. Ja, commissaris. Die kerel lijkt voor waar slaggereed. Nou, ik is altijd gereed. Mijn motto is om altijd gereed te wezen. Ja, dat is een goede motto daar, hè. Maar ons motto in ieder wereld is om altijd thee te drinken. Die waren niet uit. Helemaal correct, commissaris. O, kerel, waar woon jij? Ik woon ver, baie ver. Oh, zo. Ja, nou weet ons natuurlijk net precies waar hij woont, commissaris. Weer is het mij dagen om hier te komen. Baie lang tijd. Dank je. Hij is gereden. Dank je. Krijg je steek. Dank je. Het is toch echt hier op, ja. Nou, nooit je niet kennen, joh. Net zo vast alsjeblieft, commissaris. Geef me alsjeblieft zeker. Nou, dat ik niet kennen. Dat is nou recht, hè. Begint je elkaar, hè. Hoeveel klontjes? Klontje. Bij die heest stond in die pap, want ze zien niet kennen. Onze tien hebben ze niet. Ik is precies die verstekje schiet op expat vreselijk. Ik is precies, je ging nog een paar stukken in mijn zak zitten die pat in, hè. Dank je. Ik is precies die verstekje. Wil je even schiet aan neer afkeren? Kun je zo'n 2 dagen? Schiet aan neer. Schiet op. En die pat die weer de vreselijk stop. Schiet. Jammer. Ik denk dat ik eruit zat. Als je bij je als ik. Zo de luks meer van Stuttgart. Waar, je hebt mij nog niet gezegd waar je juffrouw Niemand ontmoet hebt. Juffrouw Niemand? En die dieren zijn waar weg. Maar kijk, ik heb bij hem erin. Dan kan je bij die motie. Zeg me, daar is 4 paaien waar alle badje in nemen. Kijk, je gaat nou net terug tot bij die kruispad en dan vat je die in aan die rechterkant. Aan de rechterkant. Dank je. Ja, mensen, moet komen, hoor. Ik moet er wakker. Bij dan niet zeker, bij dan niet zeker. Tot ziens, inspecteur. Tot ziens, commissaris. Tot ziens. Nog een paar voor je pad. Tot ziens. Ja. Tot ziens, commissaris. Nee, wacht, ik stap samen met je. Dirk, ik is nooit terug, hoor. Zeker, commissaris. Hij komt nooit terug. Tot ziens. Nou ja, tot ziens, kerel. Voorspoedige reis. Ik hoop je het niet moeilijkheid langs je pad niet. Baie dank je, commissaris. Baie dank je, Vitie. En niet zeker kwijtjes. Zie je weer. Tot ziens. Tot ziens. En moet niet vergeten, niet? Terug tot bij die kruispad en dan neem je die rechterkantse pad. Recht, oké.
En je gehoord wat hij daar gezegd heeft? Die dierentuin. Ja, ik heb gehoord. Ik wonder of hij werkelijk met vakantie is. Wat bedoel je? Die man is een dwaas, man. Hij werkt maar net bij die dierentuin. Ik is niet zo zeker niet. Wat bedoel je, je is zo zeker niet? Wil jij te kennen geven dat hij iets met die smokkelarij te doen heeft? Dat is precies wat ik bedoel. Dit mag alles zonder toneelspel wees. Of misschien wil hij die indruk scheppen dat hij het gezocht is. Dat, maar je denkt toch zeker niet dat hij... Ik weet niet waarom dit ook niet, commissaris. Maar ik weet wat ik op die ogenblik ga doen. En wat is dit? Ik was van plan om eerst morgen naar Jobangi te vertrekken. Maar niet meer niet. Ik vertrek nu. Ik ga daar die kereltje achterna. Zet mij neer en kijk naar dieren en je van niemand. Zet jullie mij neer, mijn naam is Van Sweatgaren. Ben jij voor jezelf? Yes, hé, wat maak jij met die spiezen? Jullie gaan mij niet stikken, vraag niet. Hé, zet mij neer. Echt, zet mij neer. Wat is dat u?
Oh, sorry. Hanga. Dat is wet, man. Meneer, kom alsjeblieft hier. Excuse toch meneer, mijn naam is Jaap van Stuttgart. Even op spel, is STOOT. Kijk, ik wonder of je me misschien kan helpen. Hierdie mensen ben gevangen zien en ik denk dat het wel fout gemaakt. Maar misschien gevangen, ik heb niks met die komt te doen, al ben gevangen. Alsjeblieft, zij met mij los. Allah gaan je opvreden. Hallo, mij doet maken, hè? Waar mij door je lichaam. En voel heb ik je koude staal. Moet je nou naast komen, maak je, kom aan. Kom aan. Kom aan. Kom aan. Ama masyad, abu ya biru, om ke ramai, aham. Maak ik je share, hè?
die mannen rust. Wacht bij water. Honga, wacht je man, zie mee. Verzand, hoe lang nog voordat ons Ubangi bereikt? Nog omtrent 2000 loop. Misschien een dag en een half. Zo lang nog? Ja, Bona. Zeg mij, is daar enige ander pad behalve hierdie naar die navorsingsstasie toe? Nee, Bona. Hier is die enigste. Anders moet ons een boot gaan nemen bij de grote rivier. Ik kan niet verstaan hoe dat hij zo vannacht kon rijden. Ons het ook niet eens sporen van zijn bromponie gezien. Misschien had die Ubangi's omgevangen. Hulle vang graag wit mensen. Ja, dat is mogelijk, maar ik denk niet zo niet. Alles deed daar maar bij je stil. In alle geval, hoe ver is die grote rivier nog hier vanaf? Omtrent 9 mijlen. Maar dat is beter als ons hier doorlopen. Nou ja, maar goed, ik denk ons het gaan onderzoek instellen. Krijg die mannen bij elkaar. En dan gaan ons allemaal je rivier wel op. Ja, Bona. Honga, waarom blanco? Waarom de hoga? Wat is Ja, is maar een plek hiervoor, waar die rivier smaller wordt. Hier zo niet. Ja, Bona. Stel nou, sergeant, jij moest niet voorsmokkelen. Dan zal jij maar hier die plek gebruiken om het door die water te krijgen. Zou je niet? Bona. Wil Bona me vertellen dat hij de goed voor die drif oorbrengt? Ik denk zo. Als hij wil smokkelen, dan is dit die plek waar hij het zal oorbrengen. Ik kan geen andere manier zien waarop hij die voor oor die rivier zal krijgen. En daarom denk ik, ons gaan daar onderzoek instellen. Kom. Goed, Bona. Uiteindelijk opgedaan. Omtrent tijd ook. Zet weg daar die vervlakste ding, man. Waar was je al die tijd? Ik zit al 3 dagen hier in jullie bossen en luister tellen, dat is niet bij je lekker nieuw, hè? Hou op, klaar, man. Dus ik wat moet klaar mee bekomen door hierdie dingen. Misschien makkelijk om over die grens te komen, niet? Dat is jou en daarbij ook, ja. Wat is die bevelen? Maar heb je dan nog geen gekregen, niet? Zo ik voor gevraagd als ik al gekregen, hè? Ach, toe man, moet niet jou meer verloren, niet. Ik heb het al 2 weken geleden aan jou gestuurd. Ik wonder wat die Jos van die vent geworden. Wat er en wat er bespelen, wat praat je van jou? En nu wil ik voor jou iets vertellen. Voor jou bang als een kraal. Is het zo hoog opgestapeld en het op pad hierheen vandaag verstaan? Vandaag. Pot kon niet langer wachten, niet, of hoe denk jij? Dat is gelukkig voor jou, kerel. Want het is vandaag die 5e en over 2 dagen moet daar hier goed door die rivier komen. We zullen in die nacht met weg. Nou weet ik daarom ook niet. Ik moet met mensen zijn gedachten hier rond lezen. Die kerel waar je van praat, die is hij. Hij rijdt op een bromponie. Het brompoenie. Is je gek? Natuurlijk niet, man. Hij is een van mijn werknemers bij die dierentuin. En is nu met verlof, en toen hij besluit om voor juffrouw Sylvia niemand te komen kijken en ook die diertjes te bezichtigen. Oh, voor juffrouw Sylvia niemand, hè? Ja. Zij die natuurlijk die oude diertje en wie je hier rond belangstelt. Ja. Ik heb gerekend, dus natuurlijk het veiligste, want ons ouddraar raakt nu onder verdenken. Onder verdenken? Natuurlijk. En kijk, ik wil niet dat daar die berug en naar die kerelse bompoenie met ontdekt wordt, niet. Moet niet van jou bekomen, nee. Man, is dit gebeurd, dan zal daar bij ongemakkelijke ogenblikken voor ons allemaal wees. Maar ik zeg voor jou, moet je niet bekomen, nee. Ik zal voor hem zo'n klein ontvangst hier realiseren met zijn aankomst. Moet niet daar nog optreden, want ik wil hem daarom graag terug daar bij die dierentuin. Moet niet worry, nee. Blackie was nog nooit een ruwe man, nee. Oh, dat geloof ik. In elk geval, ik moet nu laten spat. Zorg nou dat je oormorgen aan dier is om 7 uur. En luister, daar moet niks verkeerd lopen, nee. Daar zal niks verkeerd lopen, nee. Ik moet net daar die man met die bromponie opsporen. Die rivier is nu voor ons, man. Ja, ik zie. Ik beveel je als Karis om te verstikken en dan kom je samen met mij. Idiot vai, idiot faro, idiot Shimbira.
Ek is miskien te versigtig. Maar indien hulle op die oorkant te wal is, wil ek nie hulle moet ons sien nie. Kijk daar, Bona. 2 van die Ubangis. Jy's reg. Wat dryf daar in die water? Dit is 'n vlot, Bona. Ek wonder waarom daardie 2 Ubangis so geïnteresseerd is in 'n drywende vlot. Daar's 'n slang in die gras hier rond. Iets gaan hier aan. Ek dink ons neem maar 'n kans om gesien te word. Ja, Bona. Gaan jy nou maar terug. Neem 3 van jou manne en bekruip daardie Ubangis oor kan die rivier. Goed, Bona. Vang hulle en bring hulle na my toe. Ek wag verder langs die rivierwal op. Slotan matar nog vega. Nagsati na matar nog sar nog kuma. Superman! Goeie werk, Van. Goeie werk. Bevry hulle. Jy praat letaal beter as ek. Ons moet uitvind wat hulle daar besig was om te doen. Goed, Bona. Wat dan? Kurma kon kaya lang. Di ba na nila? Ya mo la. Hele. Wala. Ni kaya kurma. Oh, sa mo lang. Achi. Hele, kurma. Ate mo siya na rin. Sira. Wala pa man nanti. Esta is 'n witman op die vlot. Ek het dit afgelei. Maar ek sal dit nie vir 1 minuut lank glo nie. Die vlot was leeg toe dit hier verby is. Miskien is daar iets anders wat hulle graag in die hande wil kry. Miskien hier voor. Dit sal my geen sins verbaas. Sure, so om sit. Wag nou so 'n bietjie. Hulle praat te vinnig vir my. Wat sê hulle? Bona, hulle praat nog dieselfde. Hulle sê daar was 'n witman op die vlot. Waarom sal 'n witman nou besluit om met 'n vlot langs hierdie godverlate rivier af te dryf? Onsin. Hulle steek iets weg. Ons sal hierdie 2 hier hou, dan gaan julle nou 'n keer die vlot voor. Dit sal nie help nie. Hulle sê die watervalle is net hier onder. En ons sal nooit betyds die vlot kan vang nie. Die waterval, natuurlik. Ek het dit skoon vergeet. O wel, in alle geval ons kan nou daar niks aan doen nie. Ek dink ons sal hierdie 2 saam met ons neem. Hulle mag miskien nog baie handig inkom. Gaan Bona nog daar na die drif toe? Ja, ek dink ons gaan dit 'n bietjie ondersoek. En daarna gaan ons versteek in die Rooibos dig by die navorsingsstasie. Daar is iets aan die gang, maar wat dit presies is, weet ek nie. En julle moet julle oë oop hou, hè? Maar dit word laat, kom ons mors tyd. Kaya bantu ba din sa den masuska? Ek wonder wat daar werklik op daardie vlot was. Maar nou sal ons nooit weet nie, want die waterval verklap nooit sy geheime nie.
Susan, stuur 2 van jou mannen naar jou bank in zijn kraal toe. Zien wat we daar kan uitvinden. En laat het voorzichtig wees, hoor. Ja, buona. Hallo, Sylvia. Hallo, Blackie. Heb je niet daar die uitlander Joe even gezien? Hij is in de dokters laboratorium. Hij werkt aan daar die nieuwe koersperen. Oh, Is die bloemen niet mooi, niet? ja, dat is mooi. Ik heb bij de rivier geplukt. Weet niet waar je liefst bloemen niet? Maar ik zei maar, dat is mooi, Sylvia. Praat maar, ou maat. Praat. Daar die gorilla maakt mij bang. Lijkt alsof die duivel in hem is. Denk je niet, je moet hem een beetje beter behandelen, niet? Misschien is die duivel in hem. Maar daar die duivel gaan baie handig inkomen. Als ons hem zelf moet loslaten. Loslaat? Waarom loslaat? Ons mag misschien onwelkome bezoekers krijgen. Een mens weet nooit. Al wat nodig is dit. Ik sluit net hierdie slot op en dan is die gorilla vrij. Moet niet gek wees, Dit zal niet te aangenaam wees voor mensen wat hier rondpeter, niet zal het. Wat bedoel jij? Jij is zo anders vandaag. Misschien is daar andere ontwikkelingen hier aan de gang, Sylvia. Daarom is het anders zoals jij zegt. Maar ik moet teruggaan naar die laboratorium toe. En terloops, als je die vent op die bromponie te zien krijgt, laat mij weten. Ik wil een beetje met ons gezels. Ik denk dat het bromponie. Het bromponie. Meneer van Stuurvader van de dierentuin. Hoe deed hij dat? Nog steeds negatief. Ik kan het niet verstaan. Dokter, kan ons misschien een nieuwe apparaat verbreken? Ja, maar wat... Zo! Excuus, dokter Gomez, heb je niet geweten, jij is hier niet. Heel maar recht, zeg ik. Ik moet altijd zo een beetje achter. Kom erin. Dokter, kan ik met je oom dat praten? Dat is zeker, Sylvia. Wil je mij al inzien? Als Blackie en Jerry omgaan. Is ons niet weer vanavond nodig, Jerry? Ja, dokter? Nee, maar dan. Ik pak maar die goedjes op. Dat was een uitputtende dag. Dan gaan we met die dieren, Blackie. Nee, maar dokter, ik en die dieren het gaan hier rond te slaan. Ik en juffrouw Nieman het nou net met die gorilla gezels. Hij is blij dat hij een gorilla is. Gorilla is sterk. Niet waar, nie, juffrouw Nieman? Ja, de zeker zo. Nou ja, ons zal nou maar moeten worden. Ik wil lachen zien. Zo, nou alweer moeilijkheid tussen jou en Blackie? Wat hier? Het is een goede raad. Als het maar net woorden was. Maar het is iets anders. Hij maakt mij bang, Johan. Ah, hier is ons niks waarvoor je hoeft bang te wezen. Dit was iets wat Blackie gezegd heeft toen hij bij die gorilla zo hoog gestaan heeft. Hij heeft gedreigd om die gorilla uit te laten. Die gorilla vrij te laten? Goeie hemel, waarvoor, waarom? Hij heeft niet gezegd hij zal dit doen, maar hij heeft gezegd hij kan dit doen. Als hij ondanks met bezoekers komt. Hij heeft ook gezegd dat die gorilla baie handig zal inkomen in zo'n geval. Ik heb zeker zomaar grapjes gemaakt, net om jou bang te maken. Nee, omveel, dat is die wijze waarop hij dit gezegd heeft. En ik heb je nog niet verteld niet. Ik heb iemand uit die stad gevraagd om ons te komen bezoeken. Hij werkt bij die dierentuin. Die stadsdierentuin? Ja, het is een man en hij is baie lief voor dieren. Ik geef zeker niet om, nee. Natuurlijk. Wat is je vriendje naam? Meneer van Stuurtvader. Een snaakse van, maar hij is baie gaaf. Zijn verlof bij de volgende dag begint. En hoe zul je hierheen komen? Per vliegtuig? Nee, op een bromponie. Bromponie, genuttigd dat. Dat is nogal oorspronkelijk. Misschien is ik baie dom, Sylvia. Maar ik kan nog niet die reden zien waarom je zo bang is. Ik kom nou daar bij hem. Je ziet,
Ik heb er niemand verteld van jou van Stuurvader te bezoeken. Plaats me eerst voor jou niet. Hoe kon Blackie daarvan gehoord hebben? Blackie? Ja, hoe kon Blackie daarvan geweest hebben? Dit is wat ik graag wil weten. Meneer van Stuurvader is in gevaar. Daarvan is ik zeker. En Blackie heeft iets daarmee te doen. Ik zie. Hij is bekommerd. Die hele zaak hier moet ik onderzoeken. Ik wonder waar je vriend nou is. Ik wonder. Ik wonder waar ik is. Ik wonder. Noord, Zuid, Oos, West. West 85 graden. West 85? Die man met die masker. Ik moest sigaretjes in de zak dat vast. Misschien lukt ik hem weer raak. Hier is ik alleen in je bangeland. Met mijn hart en mijn schoenen en mijn kleren vol zand. Daar is een knop aan mijn keel en mijn oor kijkt stil. Naar die een op die tak wat ons zo verbeel. Jouw brengen. En daar is moleste in je gang. Maar met alle maskers mannekes die bang. Wie denkt alweer dat je bang is bij zo'n bang? Want je waren die vet, en dat kan niet. Eén naar toch mijn ma, dat is een reden om te klaar. Want de doorgang het zo pas op mijn zitvlak komt plaat. Het is een levende hel, dus die jakkels is skel. Het is een hari kiri karakiri het is een kiri hari hari kiri. Jullie hebben wat meer nek. Het is een hari kiri narij op mijn hoendervleesvel. Daar is wel eens de Njubangi, maar met alle maskers mannekes die bang niet. Wie denkt alweer dat je bang is bij zo'n bang? Want je waar als die vet, dat kan niet. Het is een brood van een leeuw, het is een hero. Het is een belle rock'n'roll, ADF-AK. This is tango.
is a samba. What mambao? Club donker Afrika. Daar is wel eens een Ubangi, maar mij alle maskers mannekes niet bangi. Wie denkt alweer dat Ubangi mij te vangt? Want je waar al die pet, hele kan niet. Want je waar als die pet, hele kan niet.
Is je nog altijd bekommerd door daar die vriend van jou, Sylvia? Ik kan het niet helpen, Oesio. Hij moet al lang al hier geweest zijn. Heeft u wel met Leggy gepraat? Nog niet. Om die waarheid te zeggen, ik kan nu geen ogenblik opdagen. Becky was gisteravond tot laat bezig om naar die dieren te kijken. Toen hij thuis gekomen is, was ik reeds in die bed. Maar je moet niet bekommerd wezen, ik zal met hem praten. Je moet voorzichtig wezen te zeggen, Oesio. Alsjeblieft. Natuurlijk zal ik. Je spreekt die veel te ernstig voor die zaak. Leggy ze motieven en optreden is heel moeilijk bij makkelijk om te verklaren. Ja? Je hebt mij laten roepen, dokter. Ja, Blackie. Hallo, Sylvia. Hallo, Blackie. Blackie. Heb je al die dieren gevoerd? Ik was net op pad om het te doen toen ik je boodschap gekregen heb. Of hou je weer je bed? We moeten niet vergeten om Blackie. Nee, ik zal niet vergeten, Sylvia, maar... Oh ja, aarde, daar komt jou van terug hadden. En hij lijkt bijna moe. Die brom voor die man, hè. Je moet van terug hadden. Je vrouw niet, man. Ik heb zo blij om jou te zien. Waarom is dat gebeurd? Mijn vis is mij gevangen. En als krokodillen en olifanten en leeuws. Ik dacht voor daar hier rondgelopen in die bos. Ik weet niet waar. Maar jullie nog mooi.
Foei toe, kom binnen en vertel ons alles daarvan. Oom, ons moet meneer van Stootgade. Denk je niet gemaakt dat mijn naam van Stootgade, ik 4 spelletjes echt 4 uur waar ik zit. En de plekje. Plekje? Ja, waarvan? Wel, ik ben niet te brengen gehad. Dan moest je ook nou niet genoemd. Wat is met jou gebeurd? Wel eens menspitters, barbaren, olifanten, krokodillen. Wat zeg? Je moet het daar onder gaan, hè? Ondervinding is ondervinding. Doe maar, dat is mij alles erbij. Kom goed maar. Dank je, juffrouw Niemand. Leuk dat ik toch zie iemand. Stadig, meneer van Stootgade. Je heeft serieus gedaan. Je wist je dan, hè? Ik voel het dan. Baie dank je. Dank je. Vertel ons ervan. Ja, waarom vertel je ons niet daarvan, die van Stootgade? Je ziet, ik was op mijn pad in de stad om juffrouw Niemand te komen kijken op mijn bronponing. Ja? En schielijk die bord ik brommen. En ik stopte die bronponing en ik kon een bootje eten en ik keek met mijn verkijkers. En toen bezig was om te kijken. Schielijk is van zangen met al die barbaren met spiezen en assen geilen. Greep me toen onder mijn benen, mijn arm zo, tel me op, ik schreef woorden van Stootgade hier. Maar dat kan ik toen niet zien en dan pak me niet naar het kraal toe. Dat klinkt zo bangie. Wat denk je daarvan, Tankie? Ja, dat klinkt zo. Hierdie kraal waar je van praat. Ben je niet iets dat je aardig daar tegenkomt? Iemand ontmoet. Iemand bijzonders, niet? Je ziet je boven uit boven zetten van die verkijkers en die verkijkers gekeken. Toen merk ik op natuurlijk een pad olifanten en dat draait Olifanten? Ja, zeker? Olifanten. Is helemaal zeker. Olifanten. Ik weet wat een olifant is. Eigenlijk een klein tandje. Die olifant is lang groot tanden. Is niet even mee tanden. Die is lang groot tanden. Maar toen ik al onder die kraal hangt, was er geen tanden. Hoe toen lukt dat was een witman geweest. Een witman? Een van ons mensen? Ik weet niet of die mensen is niet, maar hij heeft een masker op waar hij wil met bekleed. Het is mensen gevat. Mijn mensen is... En jullie dan een wanneer dat dit toen gebeurt? Gisterochtend. Gisterochtend. Maar Joe was niet op die niet, was hij? Wie is Joe? Ik maak je nog niet moeilijkheid, niet? Nee, natuurlijk niet. En zie je, meneer van Stootgade is baie moe. Kan ze niet zijn kamer bij Oh, zien? je is vreselijk, ja, maar ja, natuurlijk. Die stoepkamer. Het is baie stil daar. Dat is baie stil daar, ja. Een baie dank is baie gaaf voor jullie. Ik voel die moe. Ik wil graag naar rust. Kom, ik wijs naar je kamer. Baie dank je. Hoe toen lukt mijn bronpoen? Ik heb hem daar staan met die chief. Je bang ik kon. Oh, het is schande. Ik zal zelf zien dat je jouw bronpoen zult krijgen. Alsjeblieft op en maak zeker je polis omhoog. Baie dank je. Kijk van Stootgade. Ons zal zorgen dat je jouw bronpoen niet terugkrijgt. Net die dokter gezegd. Baie dank je, Brani. Ik ben Blackie. Tot ziens. Kom, ons gaan naar je kamer. Dank je. Zij een aardige kent. Ik wonder wat zoek hij in jullie gewesten? Werk dit? Kom mee, Sylvia kijken. Ik hoop jij is gemakkelijk, meneer van Stootgade. Ik is je. Ons is niet veel om aan te bieden. Jij weet, mensen kunnen niet bij elkaar gaan staan in hierdie wereld niet. Ik voel je helemaal steeds. Juffrouw Niemand, zeg je niet alsjeblieft mijn Jaapie nemen? Ja, ik zal. Als jij ze mij zo wil nemen. Ik snap best het graag die je zo wil nemen. Dat is een baie mooi naam. Ja, wat ook al die reden is. Ik denk ons moet zijn bronpoen niet voor hem terugslepen. Wat die vrachtmotor en gaan kijk daarop bij Ubangi Verkralen. Dokter, ik denk ik zal liever jullie uitlander Joe sturen. Ik heb nog een paar zaakjes wat ik hier moet afhandelen. Die zaak niet, zolang we ons het terugkrijgen. Ons zal het terugkrijgen. Jij hoeft jou niet daarover te kwellen. Juffrouw Niemand, je niet misschien mij een kopje, sorry, je niet mij een kopje of een spelletje. Ik fris een koffie, ik krijg die eetjes ik vloeg. Natuurlijk, ik zal je in het laboratorium gaan halen. Gaan rusten. Sorry, drink me hier een bosje. Ik zeg je, Joe, ons heeft niet meer tijd niet. Daarin van Stootgade zot het voor jou bij Ubangi te kralen. Ach man, ik heb mij nooit herkennen. Ik heb een masker gedragen. Maak die zaken weer een masker gedragen. Maar net die feit dat hij een wetman daar gezien heeft, is genoeg om dokter Gomez helemaal om te krabben en roter te maken. Luister nou mooi, als iemand daar die boodschap krijgt wat in die olifantje is, dan betekent het groot moeilijkheid voor jou en voor mij, verstaan? Groot moeilijkheid. Kijk Joe, al wat ons nou nog moet hebben, is net die laatste klompje die voor. En dan kan ons hier wegtrekken en sporen maken zoals konings gaan leven. Wat voor die mensen in die statie? Wat zijn die met hulp doen? Die mensen op die statie. Daar is manieren om het alle te werken. Als hulle weier om te gaan, dan zal Ubangi te mensen met hulle werk. En als het moeilijk is en hier wil blijven,
dan is daar nog die gorilla. Ik serveer, jij is gek, helemaal gek. Om de smokkel is niet zo erg niet, maar ik trek die strepen te mijn moord komen. Kijk uw vriend, ons is baie ver van die beschaving af. En als ik voor jou raad verschuldig is, doen wat ik zeg. Maar hoe gauwer jij bij je Ubangi uitkomt, hoe gauwer jij terug. En kijk naar die druk op je pad. En zeg voor Ubangi, hij moet zijn mensen en zijn eigen gebied houden, verstaan? Hoe minder mensen morgen maar daar is, hoe beter voor ons en veilig. Ik wonder waarom daar die twee Askari zo lang weg liggen. Hulle moest toch al lang al terug geweest. Dit moet ver met uw Ubangische kraal toe wonen. Ja, en ik hoop net niet dat ik het die hele pad verniet gestuurd. En twee van hulle zo ver van die kraal af te vangen, dat voor mij is niet gaan. Ik wil graag wel weten wat hier aan de gang is. Dat is elkaar aan die kom wonen. Hij is dus dokter Gomez, een klein vrachtmotor. Wonder waarom hij zo hard is. Mooi zo, kerel. We zijn tegen die mannen, ik is bijna tevreden met hun werk. Enquanto se tinha acabou, não está vendo nada. Acabou. Zeg ik mij, waar op aarde kom je aan hier dan? Mas ele não está tudo. Queremos ver coisa, não comum. Ela é van die kraal af. Maar toen hij daar was daar niemand. En hier was een hele vlak voor die koningshuis. Zo dan was daar werkelijk een witman op daar die plot. Nogal ons vriend van Stootvaart. Dus dan ik wonder hoe die arme drommel van die Ubangi gaat ontstaan. Nou, je zal ik horen. Niet zo leuk. Kon het wel. Als het slaat. En jullie pakje is die salsa's eet worden. Wat zo? Wil je die zaalzakken? Wat zal die hier zien? Zie dat niet zo. Zie maar. Zie dat niet. Zie dat niet. Zie maar. Ja, die man is daar. Een aardige dingetje voor een kerel zoals van Stootgaren om in zijn zaalzak rond te dragen. Ik wonder wat dit betekent. Zie dat niet. Zie dat niet. Ja, maar. Zie dat niet. Waarom zou die mannen zo opgewonden wezen? Hulle is bang voor die olifantboom. Was die olifant? Ja, boom. Ach zo. Bring me. Hey, tu me. Hey, Ibaba. Ari tu me. Hey, man. Ibaba. Ja, gooi. Wat zeg? Hey, Salman. Kralis. Dat is hetzelfde. Luister eens aan. Boodschap ontvang. Verstaan trek 70. Ontmoet jou bij gewone drif in een rivier. Wees voorzichtig vir mes in die rug. Dan was ik recht. Hierdie van Stootgaren is jou vracht die een van hulle boodskapdraers. Wees voorzichtig vir mes in die rug. Ik wonder wat dit betekent. Wat is die datum vandaag? Dat is hetzelfde boom. 60. Die boodskap lees. Trop vertrek die 7de. Dis morgen. Dit bedoel hulle gaan morgen die voorsmokkel. Ik wens ik het geweet vir wie die boodskap bedoel was. Wat is dit? Dit is een karbonne. Mijn geweer. Wie dit ook al is, hij is op pad naar die drift toe. Dinge word baie interessant. Interessant. Kom hier. Neem jy hierdie boodskap en jy plaas dit terug in die zaalzak en sê een van jou mannen moet hierdie bromponie terugneem naar die navorsingsstasie. Ja, boom. Maar hij moet baie voorzichtig wees, hij moet niet gezien worden. Hierdie boodskap is vir iemand bedoel. En ik wil zien vir wie dit bedoel is. Het wordt nou al laat. Neem een van die andere mannen, of neem twee. En neem hierdie twee jou bankies terug naar die hoofdcommissaris se plek toe. Ons wil hulle daar aanhou. Daar komt nog een karbonne. Dit was een vinnige rit daarie geweest. Maar gauw, dit wordt laat. En die zaalzak.
Sergeant, Buona. zodra het jullie klaar is, volg ons. Ons gaan zo lang naar die druk toe. Ja, buona. Ons gaan voor jou hierdie keer vasttrekken wanneer wie jy ook al mag wees. Hoor, dat is jij. Het is jammer dat ik jou dat schrik. Nee, ik vind een beetje zenuwachtig, dat is al. Ja, dat zeg ik maar, mensen zien weer achter. Het is niet jij wat mij zenuwachtig maakt, nie. Het is iets anders. Ik moet jou vertellen, dat is baie belangrijk. Wel, als het belangrijk is, dan weet je me maar vertellen. Je ging niet om een sigaret niet, hè? Nee. Ja, jij is een gevaar, groot gevaar. Moet je niet toch zelfs weer aan je bang is. Ik weet dat, daar komen ze niet vanaf hard op. Het is niet dat je bang is, nie. Jouw leven is een gevaar. Is toch niet ernstig? Ja. Ik heb vanmiddag iets gehoord. Ik wil je eerst laten rust voordat ik je wil waarschuwen. Waarschuwen? Wat is wat? Het is niet jouw leven wat een gevaar is, niet. Het is ons jou en ik ook. Ons al drie. Wil je van mij zeggen, dat we ons al drie... Ja. Je maakt wel grapjes. Ik moest nu weer de bank gebleven voor je bang gelang. Het lijkt me hier wel allemaal elkaar net doet, maar... Zeg me, weet je oom nog? Nee, ik wil hem gewaarschuwd. Maar hij dokter Beester gaan bezoeken. Hij is die dokter bij die andere voorstellingstatie. Ik heb niet die gelegenheid gehad, nie. Nou, het lijkt me als we zo allemaal gaan sterven, dan bied je me de rest van die story vertellen. Wel, het is alles begint toen ik met plekje gestaan en verteld zit, bij die gorilla's hok. Ik kan het niet geloven. Ik meen, het is moderne tijden. Zulke dingen gebeuren niet. Is hij nou bij die huis niet? Ik weet het niet bij die huis. Jij is een donker Afrika. En zulke dingen gebeuren nog. Hulle gebeuren op die eindste ogenblik. Dat kan niet wezen. Ik zie iets verkeerd. Je hebt misschien verkeerd gehoord. Nee, ik heb niet verkeerd gehoord. Nie. Dan heb je iets verkeerd gezegd. Nee. Ja, je moet mij geloven. Ik kan het niet geloven. Wat is eigenlijk pom, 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 pom? Het is drommen. Dat is niet die Jobangis niet. Nee, dat is niet die bang is. Dan kom eens gaan luisteren. Kom. Als die sterren fonkelt diep in die blauw, dan droom ik in mijn eenzaamheid net van jou. Ik word al moe om lichte stille te bouwen, want hier diep in mijn hart roep een stem naar jou. Stil mijn verlangen met jouw glimlach. Alles dit wordt net voor vanavond, lieveling. Al gaan ons eeuwigheid mekaar hier vandaan, zal jouw glimlach voor mij wachten waar ik ga. Zon, als die sterren fonkelt diep in die blauw, dan droom ik in mijn eenzaamheid net van jou. Ik word al moe om luchtkastelen te bouwen, want hier diep in mijn hart roep een stem naar jou. Stil mijn verlangen met jouw glimlach. Alles dit wordt net voor vanavond, liefde.
Joe. Maar ik wens je de papier. Wie is Joe? Hij is een van hen wat ons verduurd maakt. Kom, wij moeten dit zien. Ik wonder waarom hij die achterdeur van het laboratorium gebruikt. Hij komt gewoon naar voren. Maar kom eens gaan lezen, misschien kan ons eten vinden. Ja, ik is bang. Wat er gebeurt als we ons zijn? Nou, ik is niet bang, nos. Of is ik bang? Nee, ik is niet bang, kom. Ik zeg bij jou, daar was geen zeggen van de dingen. Nou, waar de duivel kan ik hem dan wezen? Hoe moet ik dit? Ik heb ook bang is dat ik helemaal deurzoek en daar was niks. Nee man, helemaal niks. Kijk hier zo. Als daar die olifantje met die boodschap en die verkeerde handen belandt, dan is het baie jammer voor jou. En ik voor jou. Onthou, ons is albei in hierdie stad betrokken. Ah, hou jou weg. Wat van een bankie? Ik heb voor hem gezegd, hij moet terug naar die kraal toe gaan en hij moet zo weer. Ja, maar is hij goed nou daar? Oh ja, in de gewone plek. Kijk zo. En daar in geval, moet jij maar zo toe gaan, dan moet je daar gaan oorzaken. Op jullie stadium kan ons niet bekostigen dat hier is. Een van uw bangische mannen is daar. Ik heb ons gezegd om daar te blijven. Je bangische nerven. Ik vertrouw haar niet. Dan moet ik die hele nacht in de bos blijven. Het straalt mij niet zo. Kijk, ik heb voor jou eenmaal gewaarschuwd. En ik waarschuw nooit tweemaal. Ik zal gaan. Dat is goed. Maar daar is net één ding. Krijg jij daar die bromponie in die handen. Ik moet op hè. Mijn bromponie? Zo er loopt. Waar is die medicant en daar die van soortgaren bent? Ik weet niet. Had het zeker in die huis. Waarom? Zoals ik je voorheen al gezegd heb, Joe. Ons is ver van die beschaving af te zoeken. Je bedoelt toch niet om van haar ontslagen te raken, niet? Dat is precies wat ik bedoel. Al weet er nog niet veel, niet mag er misschien dat iets fix vindt. En ik wil liever aan die veilige kant blijven. Ik heb al bij la en gemene ondieren in mijn leven gezien. En je gehoord wat gezegd. Onze maakt ons die wegkomt. Maar waarheen zal ons vlug? Maar ik denk die veiligste plek is in die huis. Nee, dat is precies waar we zal zoeken. Maar ik wens ik mijn bromponie gaat, anders kunnen we enige plek gereed met mijn bromponie. Maar je hebt niet op bron. Kijk hier. Die veiligste plek is daar achter die ballen. Kom. Joe is die man met die masker. Wat wil jij? Hij kent die kraal. Ze hebben mij gevangen. Ik zou een pakje uit die zak gevallen. Maar allemaal hier doe ik daar te geweten. Is je zeker af? Ja. Ga zomaar hier door die tuin. Ik verwacht die dokter enige ogenblik. En ik wil niet hij met jou zien. Ik denk we gaan maar eens hier toe. Die lucht is schoner daar rond. Die wereld lijkt mij hier maar baie stil te staan. Maar ik vertrouw die tweede klas. Zij die mannen moet versteekt blijven en dan moet stil blijven. Ons kan niks anders nou doen. Ons zal maar hier moeten zitten en wachten en zien wat gebeurt. Hier Petroni. Ik zo. Ik zal hem maar op een voet slaan. Ik wil niet daarom niet meer te laten. Maar daar geboren is nooit zo lang. Ik weet wat ik zie. Ja, ik hoor.
Dus, het is precies 20:11. Haha. Dat is goed. Wat gaat nou met jou aan? Ik zie niks zien. Als je zeker is, je ziet niks. Ik heb zeker echt niets gezien. Ja, prima, het lief het, ja, wat verkeerd is. Die gorilla. Wat is het? Die gorilla is los, ik heb het om gezien. Net, je moest die hek opgemaakt. En nou is het niet eens hier veilig niet. Je vertelt mij. Wat zie je? Ja, maak gaan. Weet je, ik gorilla is gevaarlijk. Kom eens wat op. Ja, hier is jij. Maar wat maakt je daar eigenlijk iemand aan je hand? Wou eens schreeuwen nou? Zeg, schreeuwen. Hallo, tot ziens. Hé, ik ben Brompunny. Ik wonder waar vanaf kom ik. Ik hoef verder, ze hebben niet eens gepolished. Hé, ons kan ons Brompunny gebruiken om weg te komen. Ja, bro, maak los. Ik loop. Ik sta er. Kom op. Dit zal je leren om miljonairs en andere zaken te steken.
En je Regina, ik was amper stop geweest. En je is door die pudding geweest. Dat de vlam gaat, toen maak je je gewoon loskrijgt. En ik wonder waar ze hier. Mag gaan. Ik wacht, joh. Laat ons wegkomen. Ja, als ze nu wegkomt. Ik zie net geen voor de daad zijn. Kom maar, weg is ons. Weg is ons op mijn brompoor niet toe. Gezant. Maak die mannen wakker. Het wordt laat. Wat is dit? Ik heb iets gehoord. Hallo, Joe. Hoeveel tannen is daar? Genoeg voor 3 troepen. 3 troepen? Wacht, die man, dat zal ons nagenoeg de hele nacht nemen om die goed oor die rivier te karwei. Waar is het? Daar onder die takken. Maar Joe, daar is iets hier wat ik niet begrijp niet. Dat leek voor mij zo'n normale vracht. En toch had je gezegd, daar is genoeg voor 3 vrachten. Verbaasd, Ricky. Joe. Wat de duivel? Je lage minne vuilsmerk. Nee, bekom het weer niet, mijn vriend. Je zult je rechtvaardige aandeel krijgen. Waar is Blackie? Ik hoef het oor die niet. Ik ben het eens allemaal door. Die meisjekind en die dokter ook. Jammer om jou te leren te tellen, Joe. Waar is hij? Waar is hij, verduivel? Gooi daar die pistool neer, Joe. Kom maar, Joe. Maak zoals hij zei, Joe. Zo ja, dat is beter. Laat dat komt, Joe. Goeiegenachtig. Dr. Gomez. Hij kan toch niet in hierdie zaak betrokken wees nie? Nu kan je aan mij een paar dingetjes verduidelijken, Joe. Blackie is dood. Die gorilla heeft zijn werk gedaan. Veel werk. Dit hem. Ik is blij. Ik is blij. Ik heb de gorilla zijn hok opgemaakt. Ja, ik. En dat kon makkelijk zoveel zijn leven ook gekost hebben. En dat kan ik je niet vergeven, niet, Joe. Ons heeft bij je voor over de grens gesmokkeld. En ik heb altijd bij je gestaan. Je kon tenminste diezelfde loyaliteit tegenover mij getoond. Maar jij wil alles voor jezelf houden. Jouw gewone aandeel was kennelijk niet meer genoeg, niet. Jij wil alles van. Ik zou je het misschien niet kwalijk nemen, niet? Maar iedere keer heb je Silvia zijn leven van gesteld. Wat bedoel je? Wat ga je doen? Ik is niet een wraakzuchtige man, niet, Joe. Maar hier in die wilde natuur leven we ons volgens die wetten van die oerwoud. Daar gaan moeilijkheid plaatsvinden. Kom eens, Marco. Wat is dat? Joe. We gaan arresteren iemand. Wat mijn gezicht. Ja, het klinkt een squirter. Ja, dat is zeker Sputnik wat geland is. Meneer Lavius nu. Het klinkt alsof een squirter van die rivier afkomt. Kom eens gaan kijken. Nog meer moeilijkheid. Je hebt niet van mij hier is met een verdenkt die inspecteur. Nee, om je waarheid te zeggen, niet. Ik kom er weer geen nader. Het is moeilijk om... Ik wil voor jou iets zeggen. Stil nou, les dan. Les dan. Toen Sylvia's vader overleden is. En hij bij mij komt gewoon net. Is hij amper zoals mijn eigen kind geworden. En ik wil haar iets nalaten. Iets geld. Iets. Verstaan jij? Ja, ik denk ik kan. Die voersmokkelarij. Jij is verstaan. Ik verstaan, dokter. Sylvia. Wat is dit gebeurd?
En wat is het stoppen ons nou belang? Kijk, al die dode mensen wat hier rond liggen. Verzand, arresteer iemand. Ja, dat is hierom. Wie? Ik. Sylvia. Dirk, wat maak je hier? Wat is gebeurd? Ik is bevreesd. Iets baie ernstigs is gebeurd. Daar was een ongeluk. Een ongeluk? Luister Wat naar mij, gebeurde? Sylvia. Luister naar mij. Kom, ik ga je vertellen. Meneer Van der Merwe, wat maak jij hier? Hé, inspecteur, kom hier, dit is mijn baas. Ik werk voor mijn ding. Oppas me die ding, man. Je steekt me hier. Hé, wist? Yo, idioot, wat maak je? Ja, dus nog iets. Oh, kom maar, maar niet stampen, kom Nee, maar. ga je niet. Meneer Van der Merwe. Meneer Van der Merwe, ik zal wel, ik moet niet weggaan, niet hoor. Ik vang meneer Van der Merwe. Hé, meneer Van der Merwe. Kom aan, vang er af. Hou het op. Ja, jullie twee gaan voor een hele paar jaar lang in die tronk afkomen. Wat ben je ons twee? Ik heb hem gevangen voor jou. Al twee van jullie. Dirk, je kon hem niet arresteren. Hij heeft mijn leven gered. Nou, Sjaan. Leven gered. Ja, Dirk. Hij heeft mij moeilijk gemaakt om van die navorsingsstatie af te ontsnappen. Toen de guerrilla loskwam. En toen de Jubangis ons gevangen, heeft hij mijn leven weer gered. Jobangis gorillas. Wat op aarde bedoel je? Kijk, Dirk, ik zal u later daarvan vertellen. Maar laat Jaap alsjeblieft vrij. Hij heeft niks met die smokkelarij te doen. Dit beloof ik je. Nou, maar goed, Suzanne. Neem die kerel weg. Tata. Tata weg, tata. En nou, meneer Van Stootgaren. Wat van daar die olifant in jouw zaalzak? Een olifant in mijn zaalzak. En nou plaat je in onze zoek. Kan een goed olifant in mijn zaalzak passen. Olifant in mijn zaalzak. Hoe er wat is. Wel, nou, kerel, jij is of mal of een gestrepen schurk. Ja, ik is schurk. Maar als gevolg van die feit dat je juffrouw niemand hier zijn leven gered hebt, is ik bereid om jullie voordeel van die twijfel te geven. Dank je. Alhoewel ik op hierdie stadium nog niet zeker is dat mijn vorige suspicies helemaal ongegrond was. Askari, los om. Wat is het precies praat jy van? Heeft jij Jaap al ontmoet? Ja, ons het ontmoet. Ontmoet waar? Bij die districtscommissaris huis. Ja, nou weet ik wat je bedoelt toen je gezegd je zo weer van de voorhand moet. Je bent wel Van Stootgaren? Hier is mijn hand. Ik is jou innig dank verschuldigd voor die manier waarop je hierdie boef gevangen. Hij was gevaarlijk het land. Baie dank. Gevaarlijk. Ik ben jullie allemaal gevaarlijk. Dat is werkelijk een knap stukje werk, Dari. Ik is jammer zo weer dat ik zijn bedoelings in twijfel getrekt. Jij houdt van ons, Sam. Hou je niet. Sommer baie. Ik is jammer dit. Er was geen reden om er jammer te voelen, Sylvia. Ik denk ik kan verstaan. Ik hoop jij verstaan. Hoe weet ik wat die reden van al die moeilijkheid was? Ik denk het is een secret panel. En een boodschap. Dat is interessant. Jaap, jouw schaapje is vast in slaap. Sylvia. Ja! Sylvia. Kijk, als je mee lief hebt met die boodschap aan olifanten zit, hoor je? Als jij enige verstand hebt, zal je weten dat ik mevrouw van Stootgaren wil worden. De regel voor jou staan. Het eerste keer... Nee, doe maar, ik weet u.
Mensen die rolt in de klaar, jullie kan maar eens toe gaan. Ik weet waarvoor wacht jullie. Jullie hebben daar schoenmakers te samen.